Hallo, ik ben Ella en ik ga je vandaag een verhaaltje voorlezen. Ik heb gekozen voor Mijn Ridder van Frau Steeman. Geniet ervan. Ik was 5 en droomde van een ridder op een groot paard. Hij zou me komen halen en meenemen naar het bos en naar de zee. Hij zou me kussen in donkere grotten, onder watervallen en op de Eiffeltoren in Parijs. Mijn droomridder was de mooiste, de sterkste en de liefste. Hij fluisterde in mijn oor: mijn mooie prinsesje, ik zal voor je zorgen en je elke dag kussen. Ik vond het niet fijn om te ontwaken uit mijn dromen. Ik voelde mij dan raar en leeg. Er zat een gat in mijn hart dat alleen mijn ridder kon vullen. Maar ik was pas 5 en er kwamen weinig ridders langs. Ik kreeg heel veel kussen van mijn papa, mama, broer en zus. Het waren goede, lieve, warme kussen, maar ze konden het gat in mijn hart niet vullen. Toen werd ik ouder en heel vaak dacht ik: daar is mijn ridder. Maar het waren nep-ridders. Ze waren nooit zo lief, sterk en mooi als mijn droomridder. De nep-ridders maakten het gat in mijn hart groter, donkerder en dieper. En toen, op een dag, stond hij daar. Hij had geen paard, maar hij was lief en op vele manieren sterk. Vult hij het gat in mijn hart? Vroeg ik me af. Ik was er niet zeker van. Het was alsof ik thuis kwam op een onbekende plek. Hoor ik wel hier? Vroeg ik me af. We vonden een huis voor ons beiden. Het was er donker. Hij zat achter zijn krant en ik achter mijn boek. De tijd ging traag voorbij en ik werd moe. Heel erg moe. Ik zakte weg in het gat van mijn hart. Alles wat ik at en dronk, verdween in het gat van mijn hart. Ik werd onzichtbaar. Hoe moet mijn ridder mij nu vinden, dacht ik. Op een dag ving ik een kus. Onverwacht, ik schrok wakker. Hij heeft me gevonden, dacht ik. Hij heeft het gat gedicht. Ik was er zeker van. Hij was lief en mooi en sterk. En hij had een paard. Hij was een ridder. Maar hij was niet mijn ridder en ik was niet zijn prinses. Hij wou me niet meenemen, hij wou me niet de hele dag kussen. Hij werd bang van al de kussen die ik wou. Hij werd bang omdat hij het gat in mijn hart moest dichten. Hij sprong op zijn paard en ging in galop van me weg. Zo snel en zo ver als hij kon. Ik was alleen. Zo alleen was ik nog nooit geweest. En ik werd bang. Stel dat ik mijn ridder niet herken, dacht ik. Stel dat mijn ridder mij niet herkent, dacht ik. En toen kwam de ergste gedachte. Misschien bestaat mijn ridder niet, dacht ik. Ik kreeg het koud en begon te breien. Op een dag haalde een vriendin mij onder een stapel truien vandaan. Ik ken iemand, zei ze. Je moet hem zien, zei ze. Laat me, zei ik. Hij heeft vast een snor of een brommer of een pet. Ik hou niet van snorren, brommers of petten. Kom, zei ze, kom. Ik loop weg, zei ik. Als hij niet lief, sterk en mooi is, loop ik weg. Mijn lichaam herkende hem meteen. In mijn hoofd en hart, in mijn buik en benen, in mijn handen en voeten, kriebelde en wriemelde het. Hou me vast, dacht ik. Hou me vast.